Ja, mijn strotjes zijn kalm op kamperen. Alles wat er door gebeurt. Niemand die kan er passeren. Of ze worden gekierd en gekeurd. De gespleten van huldergedane worden ten ooit gepakt. Slik of ik hier gewoon en toch ben natuurlijk. Ik heb hier al die jaren gewoond. Hier in Trefpunt. En het is moeilijk weg te denken. Hè. Dat is een belangrijke plaats in mijn leven ingenomen. In Oost, mijn vrouw, maar goed er nog toe. Zeg ik dat ik een toertje doe. Gezellig met al die waven. Dat doet er niet anders dan kaven. Jan Dijfsten zijn altijd de slechtste van al. Daar zal het doodgeweld in kruipen. Het is op zich een moment. We woonden aan de lei, aan de bocht. En het was nooit geen geld. Hè. Een artiest had dat altijd zo. Hè. En mijn vrouw was dat beu. Zegt ze, ik wil u weg. Ik ga een winkel beginnen in de stad. Ze wil een kruidenierswinkel beginnen. Ik dacht in mijn eigen leven, dat gaat toch niet. Nee, ik moest iets gaan zoeken, dus spring op mijn velo en kom ik hier. Ik zie dat staan. Ik dacht, ja, dat is het hier. Hè. Het is heel schoon gelegen en het is een heel schoon huisje, Trefpunt. Dus zo is dat begonnen. En zo ben ik ook op het idee gekomen van er een VZ2 van te maken, want ik wilde hier in de eerste plaats een tentoonstelling zou maken voor jonge kunstenaars om ze kenbaar te maken, de werk kenbaar te maken aan het publiek. Dus zo is dat ontstaan. Dus dat VZ2, ik heb dan een VZ2 van gemaakt. En dat VZ2 is nu intussen uitgegroeid tot de organisator van de Gentse Feesten. Dus ja. Een evolutie die onvermijdelijk was eigenlijk. Door me gebabeld, gedronken, getikt. Zo vreemd die hele doos te versteekt. Maar in ieder geval van zaten gaat van rustig. Nu dansen en nu het is mooi. Ja, maar zoiets zijn kan ook gebeuren. Twee teksten van zijn voorganger Wari over het arbeidersleven in Gent. Veel socialistische teksten en zo. En dan spreekt ons aan, want ja, we willen allemaal een betere wereld eigenlijk. En daar zegt hij ook een beetje over. Ik kom elk jaar naar hier en ik kom elk jaar in regen en wind of in zonneschijn luisteren naar Walter de Buk als het begin van de Gentse Feesten. Genezen. De spleten van huldergedanen worden te mooi gepakt. Met je waar of tien hebben ze het al gezien. En ze weten alles bovendien over liefde en geld. Er was nooit zo van alles verteld. Yes. Ik wens iedereen een plezante feesten. Viesten gelijk de biesten, zeggen ze in Gent. Maar toch niet te beestig.